Oké. Echo en galm, oftewel delay en reverb in het Engels. De meeste muziekstukken gebruiken dezelfde echo en galm voor heel veel verschillende instrumenten. En dat komt een beetje uit. Vroeger werd natuurlijk muziek in dezelfde ruimte gemaakt, in dezelfde oefenruimte of garage, zoals een garageband. Of in een hal of in een kerk of in dezelfde studio en dan heb je dezelfde galm. Daarom heb je twee master effecten en die zijn te vinden. Als je dubbelklikt krijg je het instrument en daar kan je kiezen tussen spoor en dan krijg je de smart controls van het spoor, het instrument zelf en ga je naar de master, dan krijg je de master effecten en daar heb je er twee van. Master Echo en Master Galm. Delay en Reverb. Master Echo, Master Galm. En dit zijn dan de verschillende knoppen voor de Master Echo. Nou heb ik hier een heel simpel partijtje. Kan je niet echt een partij noemen, het zijn twee noten. Één lange noot en korte noot. En daar wil ik nu een echo op hebben. Nou, Master Echo staat aan. Kan ik nog verschillende instellingen maken voor die echo? Verschillende snelheden. Ik laat hem even standaard zo staan. Dit is de aan- en uitknop. Nu ga ik dit instrument, de Classic Electric Piano, sturen naar de echo. En dit is dan de volumeknop. Die stuurt het geluid van de piano naar deze echo toe. Ik zal de klik even uitzetten, dan hoor je aan het einde hier die korte noot. Even de loop uit. Dan hoor je de echo's. Ik zal hem ietsje meer sturen. Oh, een beetje overdrijven is altijd goed. En dan hoor je een paar echo's erachter. Wil ik nou meer echo's? En ik stuur hem al heel erg veel naar de echo toe. Ik kan hem hier wat harder zetten. Volume van de echo's. Komt hij aan? Ik wil meer echo's. De repeats. De hoeveelheid echo's. Ik ga hem overdrijven. Komt hij aan? Wil ik ze nou sneller of langzamer, dan draai ik aan de time. Heel kort. Een hele korte herhaling en de time lang, dan duurt het langer voordat er echo's zijn. Dan duurt het langer voordat de volgende echo hier komt. Ook een aan- en uitknop. Dat is dezelfde knop als deze knop. Gewoon een aan- en uitknop van de echo's. Dus de tijd kort, dan krijg je heel snel echo's achter de originele noot. Langer duurt het langer voordat er een echo komt. Dit zijn de hoeveelheid echo's. Dus wil je maar één echo, draai hem op bijna dicht. Heb je maar één echo's. En wil je meer echo's, meer herhalingen, meer repeats, draai hem omhoog. Heb je nog een color knop, die zorgt dat als die naar rechts is, dat je heldere echo's krijgt. En naar links krijg je doffere echo's. Dus wil ik een beetje heldere echo's. Een beetje overdrijven allemaal, zodat het lekker duidelijk is. Is een beetje een schelle echo, die verdwijnt snel op de achtergrond. Color omlaag, krijg je dus doffe echo's. En verdwijnt op de achtergrond. Erg belangrijk effect.
echo. Een ander effect. Ik zet de send, noemen we dat ook wel. Die zendt naar de echo toe. Die zet ik even helemaal zacht. Een ander belangrijk effect is galm. Reverb. Dat doet een beetje naar wat er in een ruimte gebeurt. Als je in een kleine ruimte staat, in een badkamer, klinkt de galm anders en de reflecties anders dan in een hal of in een kerk. Weer de zendknop. Ik stuur hem naar de galm toe. Ook weer een aantal knoppen. Time, color en volume. Volume van de galm. De tijd die het duurt, hoe lang de galm doorklinkt en de color, hoe helder of hoe dof de galm klinkt. Dat is een hele lange tijd, krijg je dus een gigantische galm, wat je niet in een badkamer kan krijgen natuurlijk, maar wel in de kerk. Kleedt heel erg lang door. Is heel mooi voor effectgeluiden. Wil je nou een beetje een realistische kamer maken? Dus een kamer die klinkt zoals bij jezelf, misschien thuis of in een studio. Dan zet je hem korter. Wil je nou de galm wat doffer hebben? Color naar links. Ook weer een aan- en uitknop is dezelfde aan- en uitknop. Ook bij audio units kan je natuurlijk galmen krijgen. En echo's. Maar dit zijn standaard hele goede reverb en echo. En is lekker snel werk, want je schuift hem open, je stelt hem in en je hebt galm. Check it out!